ik nou zo leuk vind aan de jassenactie van Limburg Helpt, is dat mensen zelf acties gewoon bedenken. Zoals in dit geval het Greswarencollege op een Ruiver. Die hebben heel veel tijd en moeite geïnvesteerd om ondernemers uit de gemeente zover te krijgen dat ze prijzen gingen sponsoren voor een loterij. Dus een leerling kan een jas inleveren en krijgt een lot om leuke prijzen te winnen. Win-win. Wat ga je tegen inleveren? Hoeveel winterjassen? Is zeker één. Oké, Zeker één. einde staat. Ja. En dan denk ik even aan de loterij. Welke prijs zou zich nou het meeste zitten? Ja, X-Space denk ik. En dat betekent trampolinespringen. Ja, dat is een trampolinepark. Dat vind ik zeker het leukste. Ja, dat snappen wij wel. Waarom doe je nou, Jacqueline, we moeten de leerlingen nog een soort van wortelvuur houden in de zin van een loterij? Nou, het is niet een wortelvuur. Wij vinden het mag best van twee kanten komen. Hè. Wij vinden het belangrijk dat we de kinderen metgeven, dat we zorgen voor elkaar. En het hoeft niet per se, wat Moma zei, juist al van, nou, ik lever de jassen wel in, maar ik hoef daar geen prijsje voor. Nou, die keuze mag iedereen natuurlijk zelf maken. Maar we willen het ook met een warm hart doen, ook voor de kinderen die het geven. Hey, Gio. Hey. Heb je even tijd? Zeker. Er zijn een paar mensen die willen je vragen. De meneer van het restaurant, waarom vond Sticht dat ze mij moest doen met deze actie? Ja, goed, ik vind het heel belangrijk dat iedereen gewoon een warme winter heeft. En ik denk, ja, om nu net de jeugd het steuntje in de rug te geven, ik dacht, doen we het prijsjes eraan vastkoppelen. En dan hoop ik gewoon dat we gewoon een hoop meer jassen ermee ophalen. Moeilijk voor te stellen, hè? Mensen die geen winterjas aan kunnen schaffen. Ja, het is helaas steeds minder lastig voor te stellen en dat maakt het wel zo schrijnend. Vandaar dat ik echt wel hoop dat we heel veel winterjassen kunnen binnenhalen. Kunt je zich voorstellen dat papa en mama geen geld zouden hebben om verdikkende winterjas te moeten kopen? Nee, eigenlijk niet. Want de jas kan gewoon te klein zijn en dan moesten we in de winterdom mee komen. Dus ja, dan zou het wel erg zijn als ze het in elders niet kunnen betalen. Kunt je zich dat voorstellen dat er 10.000 gezinnen in gans Limburg of meer zien waarvan mensen geen nieuwe winterjas aan kunnen schaffen? Nee, Dat is veel, hè, jullie? 10.000, jezus. heel veel. Hoe lang dus ik al met die winterjas, Jacqueline? Ik ben wel een heel zuinig meisje. Ik doe best wel lang met mijn winterjassen. Oké. Ja. Maar Maar het voordeel is, vind ik dan, hè, voor een volwassene, wij kunnen heel lang met onze jas doen, hè, en die noodzakelijk. Hè, want ik groei niet meer, ik ben heus nog wat kleiner, maar kinderen die groeien. En dat is natuurlijk wel het grote essentiële probleem. Hè, dat kinderen uit hun kleren groeien. En als ze tegen de winter een jas aan hebben en de moe komen dicht tot hier, nou, dat is niet echt heel aangenaam. Nee. En dat is ook de reden waarvoor we zeggen, ja goed, we hebben natuurlijk veel kinderen van de leeftijd. Hè. Basisschool doen andere scholen met leeftijd. Laat maar komen. speelt dat hij op school ook? Dat ze denkt van, Ja. hij lopen leerlingen rond waarvan we ons afvragen van, kunnen die zich een nieuwe winterjas volgen? Nou, dat kind ze aan het gezicht niet zien, zeg ik altijd. Hè. Maar het zou een illusie zijn om te denken dat het komt in zoveel percentage van alle gezinnen voor. Nou, we hebben hier een klein 400 leerlingen op school. Ik kan me niet voorstellen dat het niet zo is. Ik zou het heel fijn vinden als het niet zo was. Maar ja, goed. Hier zijn ze dus bezig met het Rad van Fortuin. Dat is nog niet klaar. Maar dat wordt verder ingericht. Dus ze doen de leerlingen van hier. Nou komen er straks dus wel jassen heen naar de school toe. Ja. Wie gaat gij die... Ja, wie gaan we dat logistiek Verwerken. regelen? Ja, we zijn in overleg met de gemeente. Het is nog even een uitdaging voor de gemeente om te kijken van wie gaan we dat doen. Of ze dan hier in de kleercontainer neerzetten of dat we alle leerlingen op één dag de jas kunnen inleveren en dat ze dat met een vrachtwagen komen of een bus wegnemen. Maar de gemeente gaat er wel de oplossing voor bieden. Alleen weet ik nog niet hoe. Maar dat komt helemaal goed.